Beste Licata TV-kijker, dank u dat u weer bij ons bent voor alweer een nieuwe wijnbespreking. We zijn volop met de zomer gestart en we gaan dan uiteraard ook dienovereenkomstig proeven. De wijn die ik u vandaag ga laten proeven is de witte wijn, een van de witte wijnen van Villa Medeul, een domein uit de Abruzzen, het midden, ongeveer het midden van Italië, maar dan naar de oostkust toe. Abruzzo, een streek die misschien iets minder bekend is, zowel qua toerisme als qua wijn, maar waar er de laatste jaren echt heel mooie wijnen vandaan komen. Het domein is Villa Medoro, is een nieuw domein, is opgericht in 1997 pas. De eigenares Federica had daarvoor een succesvolle carrière als advocaat, maar heeft besloten van boeg te veranderen. En heeft zich volledig in de wijnbouw gestort. En, ik moet zeggen, met echt wel succes. Villa Medoro is het prototype van een goed modern domein. Schitterende wijnen. En ook deze wijn die we vandaag proeven, is zo een paardje. De Trebbiano d'Abruzzo van Villa Medoro. Trebbiano d'Abruzzo, de naam zegt het al, samengestelde naam. Het is de Trebbiano druif. En de appellatie heet Trebbiano d'Abruzzo. Wie of wat is de Trebbiano-druif? Wel eigenlijk, de meeste mensen zullen Trebbiano zich waarschijnlijk wel herinneren als een druif. Trouwens, het is het synoniem voor de Franse druif Ognis Blanc, voor de liefhebbers van Franse wijn. En Trebbiano is eigenlijk een druif die massaal aangeplaatst staat over heel Italië, bijna van het noorden tot het zuiden. En eerlijkheid gebied te zeggen dat ze vaak relatief neutrale wijnen oplevert, maar wijnbouwers die voldoende zorg besteden aan de Trebbiano-druif, de rendementen voldoende laag houden en hun druivenstokken verzorgen en ook in de wijnkelder voldoende aandacht besteden aan het wijnmaakproces, die zijn in staat om daar heel mooie, frisse, sprankelende, energieke wijnen van te maken. Zo ook deze Trebbiano d'Abruzzo. Je drinkt deze wijn eigenlijk best als aperitief wijn. Hij heeft ook geen hout gezien. Kost 7,99 euro. Is dus een heel schappelijke prijs. De aperitief wijn in feite bij uitstek bij uw komende barbecue. We gaan meteen proeven. In de neus merk je meteen dat dit echt wel een van de betere Trebbiano's is die je kan vinden. Daar waar je misschien Trebbiano's herinnert als neutrale wijn, krijg je hier in de neus direct heel mooie, interessante aroma's. Heel energiek, heel speels. Je hebt kruiden in de neus. Je hebt enerzijds ook heel mooi wit fruit. Absoluut niet het neutrale karakter. Je krijgt perzik in de neus. Samen met mooi wat citrus dat je ook in de neus krijgt. Zeer leuk en absoluut niet vermoeiend. In de mond merk je meteen dat dit een wijn is die relatief lang blijft boeien. Het is absoluut geen zware wijn. Het situeert zich perfect in het gamma van de zomerse, frisse, mooie witte drinkwijnen. Ook in de mond krijg je dat mooie, aangename fruit richting perzik, witte perzik, heel fris, met die citrus bij, met het kruidige bij. Heel zacht, bijna zalvend. Er is niets vermoeiend aan, maar toch krijg je in de finale een voldoende complexiteit van smaak die maakt dat de wijn echt wel meer is dan zomaar een frisse banale wijn. Heel mooi product, heel mooi gemaakt en volgens mij een perfecte kennismaking met Abruzzen. School!